Kom je deze zomer naar Wales op vakantie? Dan heb je deze woordjes nodig. Croeso. Croeso. Croeso betekent welkom. Maar het kan ook graag gedaan betekenen. Dus als je iemand iets geeft en ze zeggen dankjewel, dan kun je zeggen croeso. Diolch. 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 Diolch betekent dankjewel. In de winkel, in het café, waar dan ook. Iedereen snapt het. Diolch kun je overal gebruiken. Diolch. Poreda. Poreda. Poreda betekent goedemorgen. Poreda. Kai. Kai. Kai betekent mag ik. Maar dat gebruiken we om iets te bestellen. Kai en dan wat je graag wil. Kai cappuccino. Kai een kopje thee. Kai. Handig. Osgwelwch yn dda. Osgwelwch yn dda. Osgwelwch yn dda. Osgwelwch yn dda betekent graag, please, alsjeblieft. Osgwelwch yn dda. Dat kun je ook gebruiken met gai. Gai cappuccino. Osgwelwch yn dda. Osgwelwch yn dda.